Zaterdag stond ze nog enthousiast studenten te werven voor de HZ. Nu moet ze weg. Barbara Omen is niet meer de juiste persoon om leiding te geven aan de hogeschool. Zo omschrijft de Raad van Toezicht het. En verder in deze uitzending. De bevrijding van Goes op beeld. En wie mishandelde deze duif? Goedenavond. De directeur van de HZ in Vlissingen gaat weg. Het contract van Barbara Omen wordt niet verlengd. Marieke Kerklaan, verslaggever onderwijs. Waarom dat vertrek? Kort gezegd, ze is niet de juiste persoon meer op de juiste plaats. De HZ krijgt met grote kwesties te maken, fikse bezuinigingen. En dan speelt ook nog de kwestie met de buitenlandse studenten. Oneerbiedig gezegd willen ze er landelijk vanaf, maar hier in Zeeland kunnen ze eigenlijk niet zonder. Het zijn allemaal belangrijke kwesties en ze zeggen dus, ja, Omen is daar eigenlijk niet meer de aangewezen persoon voor om daarmee aan de slag te gaan. Nee, maar de HZ is niet de enige onderwijsinstelling hier die met deze problemen te maken heeft. Nee, zeker niet. Heel veel onderwijsinstellingen in de regio, buiten de Randstad, hebben hiermee te maken. Kijk ook bijvoorbeeld naar het UCR, de University College Roosevelt hier in Middelburg. Ook daar enorme bezuinigingen, een grote reorganisatie, een kwart van het personeel wat daar weg moet. Er komen nog bezuinigingen mogelijk bovenop. Dat speelt allemaal hier en de HZ wil eigenlijk zo'n situatie voorkomen. Hoewel Omen toch ook echt niet de minste is in het onderwijsveld in Zeeland. Omen heeft een lange academische en maatschappelijke carrière achter de rug. Ze studeerde rechten en politicologie cum laude aan de Universiteit van Amsterdam en promoveerde ook cum laude aan de Universiteit Leiden. Ze kwam in 2005 samen met haar man naar Zeeland en werkte als docent bij het University College Roosevelt in Middelburg, totdat ze in 2012 daar werd aangesteld als dean. Ze stopte na 4 jaar weer als dean, maar werkte er wel nog als docent. Tot ze in 2022 de overstap maakte naar de HZ. Maar daar komt dus op 1 juni alweer een einde aan. Ja, wat zegt Omen zelf over dat vertrek? Ze wil op dit moment niet voor de microfoon reageren en de Raad van Toezicht eigenlijk ook niet. Ze zeggen allebei wel in een schriftelijke verklaring dat het in goed overleg is gegaan. En Omen zegt zelf ook dat haar kwaliteit en capaciteiten beter op een andere plek tot bloei kunnen komen. Maar wat is het dan dat Omen niet aan zou kunnen? Waarom is zij niet de juiste persoon op die plek? Ja, dat is natuurlijk de officiële reden. In de wandelgangen hoor je andere verhalen. Het zou allemaal te maken hebben of kunnen te maken hebben met geldstromen. Omen had als plan voor het nieuwe onderzoekscentrum, het Joint Research Center, geld vrij te maken. En dat dus te dichten met geld voor het nieuwe kenniscentrum, de Delta Climate Center in Zeeland. Daar zouden andere onderwijsinstellingen het niet mee eens zijn met dat plan. En daardoor zou ze dus niet goed zijn komen te liggen in dat hele samenwerkingsverband. En dat moet in Zeeland wel, want Zeeland is vrij klein en het gaat daar om samenwerken en samen optrekken. En zeker met die komende fikse bezuinigingen zou zij daardoor in een onhoudbare situatie terecht zijn gekomen. En een opvolger, die is er nog niet? Die is er nog niet, maar al wel duidelijk is dus dat ze per juni stopt. Dus de druk staat er wel op. Dankjewel, Marieke. Ze wisten eigenlijk zelf niet dat ze op een kleine schat zaten. Bij het Historisch Museum de Beverlanden zijn filmbeelden gevonden van de bevrijding van Goes. Tot nu toe waren daar alleen foto's van. Het filmmateriaal lag al een tijdje in het museum, maar er had nog niemand naar gekeken. Live bij de bevrijding van Goes zijn. Kom op, dat is mooi. Dit is een hele fantastische film die we voor het eerst nu pas zien van de bevrijding van Goes. En dan bewegende beelden. Daarvoor wisten we eigenlijk alleen maar foto's. Je ziet het moment van 14:32 dat de eerste pantservoertuigen van de Canadezen de markt oprijden via de Sint-Adriaanstraat en de feestvreugde die daaruit volgt. Je ziet ook de commandant van de ordendienst, meneer De Roo, op een voertuig een reden geven. En je ziet feestelijkheden. Het museum had de filmrollen eigenlijk al een tijdje in het bezit, maar ze hadden nog helemaal niet naar de beelden gekeken. Die wilden we wel een keertje zien, maar dat had geen hoge prioriteit. Wij wisten niet dat er zo'n mooie film in zat. En ja, daar baalde de conservator natuurlijk wel van. Wat ik dacht was feitelijk, jammer dat we dat net niet bij de bevrijdingstentoonstelling hadden. Maar goed nieuws, de beelden zijn nog voor Bevrijdingsdag te zien in het museum. Gratis natuurlijk.
Een bevrijding moet je geen kaartje verkopen, hè? Bij Meld Misdaad Anoniem kwamen al in 2019 tips binnen over Bulk Terminal Zeeland. Het bedrijf in de haven van Vlissingen waar grootschalige drugssmokkel zou hebben plaatsgevonden. Toch werd er pas 5 jaar later een inval gedaan waarbij de 3 directeuren werden gearresteerd. In juni 2024, een maand na de grote politieinval bij Bulk Terminal Zeeland, krijgt de burgemeester van Vlissingen een geheim politierapport over het onderzoek. Hoewel de rapportage geheim is, hebben we de afgelopen tijd wel allerlei documenten ingezien waaruit duidelijk wordt waarover gesproken wordt in die rapportage. Zo ziet de politie bijvoorbeeld in 2018 al hoe er 150 kilo cocaïne gesmokkeld wordt via het bedrijf in grote holle blokken aluminium. Wat ook blijkt, in 2019 komen er meerdere meldingen binnen via Meld Misdaad Anoniem over Bulk Terminal Zeeland. Daarin wordt niet alleen gesproken over de smokkel van drugs via het bedrijf, maar ook over de smokkel van wapens. Dat de politie dus in 2018 en 2019 allerlei meldingen krijgt over het bedrijf, dat versterkt natuurlijk de verdenking tegen de 3 directeuren van Bulk Terminal Zeeland. Maar tegelijkertijd roept het ook vragen op. Want als die informatie er al was, waarom heeft de politie dan niet eerder ingegrepen? En waarom was er dan uiteindelijk nog de inzet van een infiltrant nodig tegen de 3 directeuren? Vandaag was er een 4e voorbereidende zitting over de zaak bij de rechtbank in Breda. Daar kwam dit ook aan de orde. En de advocaten van de 3 directeuren waren ontstemd. Rick Bolt in Breda, waar zijn zij zo ontevreden over, Rick? Nou, de afgelopen weken werd ook voor hen duidelijk dat de 3 directeuren ook al in eerdere onderzoeken verdachten zijn geweest. En die onderzoeken hebben uiteindelijk geleid tot het onderzoek waarin de directie is aangehouden. Maar daar wisten de advocaten helemaal niks van af. Ook voelen zij zich gehinderd in het horen van een belangrijke getuige. Hij werd te onherkenbaar gemaakt en bepaalde vragen mochten niet gesteld worden. Het onderzoek gaat nu weer verder. De volgende zitting is in augustus. Dankjewel, Rick. Een mishandelde duif werd een paar dagen geleden gevonden in Goes. Het dier kon niet meer vliegen om een bizarre reden. Op het eerste gezicht is dit een doodnormale duif, maar dat was een paar dagen geleden wel anders. Toen waren zijn vleugels vastgeplakt met schilderstape. Ik ben echt heel boos. Echt heel boos. En ook al heb je nog zo'n hekel aan dieren, laat ze met rust. De duif kwam in zwakke staat bij Stichting Dierenwelzijn terecht, waar ze ook geen idee hebben wie hier schuldig aan is. Ik krijg er altijd een heel misselijkmakend gevoel van. Het idee dat een diertje zo getreiterd wordt en eigenlijk zo ten dode is opgeschreven eigenlijk. Dat raakt me natuurlijk enorm. Inmiddels maakt de duif het weer goed en vandaag kon hij terug naar zijn rechtmatige eigenaar. Zeeland telt nog maar 6 Rooms-Katholieke pastoraal werkers. Mensen die gelovigen bijstaan als ze het moeilijk hebben. Alles loopt terug. Het aantal parochies, priesters, gelovigen en dus ook het aantal pastoraal werkers. Marjan Dieleman uit Terneuzen was het 24 jaar lang. Nu stopt ze, met pijn in het hart. En was Robert, die was in Vreemdieke toch op het laatste jaar in Vreemdieke. Ja. Pastoraal werker Marjan Dieleman is samen met nabestaande Ria de Klerk op de begraafplaats van Zuiddorpen. Hier liggen 3 ooms van Ria naast elkaar begraven. En Marjan heeft alle uitvaarten begeleid. Zoek zo'n plekje, dan denk ik van, misschien komt er nog wel eens een kloosterorde die zegt van, we beginnen hier opnieuw. Weet je wel? Ik vind het heel bijzonder dat ze hier bij elkaar begraven liggen. En zoals ze ook samen hebben geleefd. Het zegt iets, vind ik, van de continuïteit van mijn werk. Ook van de plek in de parochie. Dat je die ook mag begeleiden op het laatste van hun leven. Ria heeft voor haar ooms gezorgd toen ze nog leefden. En ook nu ze overleden zijn, verzorgt ze hun graven. Ze heeft de afgelopen jaren veel steun gehad van Marjan. Ligt er netjes bij Ria. Kijk, ik zie ook een lieve heersbeestje in de... Zij is voor mij... Zij heeft heel veel voor mij betekend en een steun geweest. Als er iets was, je kon op haar rekenen met een vraag. Je kon altijd bij haar terecht. Marjan is pastoraal werker. Ze steunt gelovigen tijdens moeilijke, maar ook mooie momenten in het leven. In Zeeland zijn er 6 van hen. Met 67 jaar moeten die verplicht met pensioen. En zij moet nu dus ook afscheid nemen.
Ik ervaar dat iets van best wel een soort van rouwgevoel. Hè, dus rouw met OU. Ja. In de zin van waaraan ik dus merk van ik ga het missen. Waaraan ik merk ik heb het ontzettend graag gedaan. En tegelijk ook grote dankbaarheid. Want ik heb het kunnen doen omdat ik de mogelijkheden heb gekregen. Zowel van de parochie als van het bisdom. Een opvolger is er nog niet. De Rooms-Katholieke Kerk kampt met teruglopende bezoekersaantallen. En kerkgebouwen, zoals hier in Zuiddorpen, sluiten vaak definitief de deuren. Je zou je misschien ernstige zorgen kunnen maken over de toekomst van de kerk. Maar dat doet Marjan niet. Ik zie ook een enorme veerkracht bij mensen. Ik zie ook gewoon heel veel realistisch geloof bij mensen en moed. En ook wij blijven elkaar opzoeken. Dus er zijn mensen die zeggen, oké, dan komen wij dan in het buurthuis samen. Of mensen net als hier op het koor van hier, dat zegt, ja, maar wij blijven zingen. Dat belangrijke erfgoed mogen we koesteren en doorgeven. En op wat voor manier dat zal zijn, dat kunnen we nog niet helemaal overzien. Maar ik zie toch wel bij veel mensen in de parochie van we blijven ervoor gaan. Dat, zeker. Zonnig, droog lenteweer vandaag. Het werd 12 graden aan zee en 16 à 17 meer landinwaarts. Op het strand stond wel een frisse noordenwind. Morgen begint de dag met wat bewolking, maar die lost snel op en dan staat ons opnieuw een zonnige dag te wachten. En met zoveel zon hebben we een record bereikt, volgens onze weerman. Het zonnigste jaar ooit tot nu toe. Meer daarover vind je in de app en op de site. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Fijne avond.